أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de tashahhud, ta'awuz en suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, ayyadahullah ta'ala bin Nasr al-Aziz: een paar dagen geleden zei een Molvi Sahib op sociale media dat alle onrust en wanorde die vandaag de dag in de wereld heerst, te wijten is aan de Qadianis. Sterker nog, hij zei dat zelfs de onrust in Palestina te wijten was aan de Qadianis. En dan, zoals ze altijd doen, verklaarde hij dat alle onrechtvaardigheden, moorden en geweld dat tegen Ahmadis wordt gepleegd, daarom gerechtvaardigd is. Dit is dus hun niveau van gedrag, en dit zijn de dingen die zij uitspreken. Sinds de oprichting van Ahmadiyyat hebben deze mensen, die de Aimatul Kufr zijn, zulke dingen gezegd. Wij betuigen echter oneindige dankbaarheid aan Allah de Almachtige, omdat wij de Messias en Mahdi hebben aanvaard. Die ons heeft geleerd dat ondanks het luisteren naar hun kwetsende opmerkingen en het verdragen van hun fysieke inspanningen tegen ons, wij geduld moeten tonen en moeten bidden. Het is de leider van de ongelovigen die de onschuldige moslims hebben opgehitst door het verspreiden van valse informatie. De meerderheid van de bevolking gelooft misschien vanwege hun gebrek aan kennis dat Ahmadis, God verhoede, de heilige profeet, vrede zij met hem, onteren, en daarom zijn zij van mening dat Ahmadis zo behandeld moeten worden. Omdat wat de Molvi heeft gezegd, moet waar zijn. Dit is de toestand van de algemene moslims, maar die Molvis, die werkelijk kennis bezitten, wat zij zeggen, heeft geen enkele basis, en zij wensen slechts wanorde te scheppen. Zodat zij in dienst blijven op hun kansels en zodat niemand hen kan verwijderen. Allah de Almachtige weet het beste hoe hij met hen zal omgaan. Maar, zoals ik al eerder zei, is het onze plicht om te bidden. Ik heb ook in de Eidpreek vermeld dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, verklaarde dat men zelfs voor zijn vijanden moet bidden. Wij zijn degenen die bidden en zullen blijven bidden, omdat deze tegenstand niets nieuws voor ons is. In feite is dit er sinds de komst van de beloofde Messias, vrede zij met hem. En dergelijke aanvallen werden gepleegd
tegen de beloofde Messias, vrede zij met hem. En degenen die naar hem kwamen om te luisteren, werden ook aangevallen. Sommige mensen wonen de bijeenkomsten gewoon bij om te luisteren naar wat er gezegd wordt. Het is niet noodzakelijk dat zij zullen accepteren wat er gezegd wordt. Maar de molvis zouden bang zijn dat als deze mensen naar de beloofde Messias, vrede zij met hem, luisteren, zij zijn beit zullen doen, omdat zij wisten dat de waarheid aan zijn kant stond. Daarom zouden zij hen tegenhouden. Maar niet alleen dat, zij zouden ons ook fysiek aanvallen. Maar, ondanks dit, bad de beloofde Messias, vrede zij met hem, voor zulke mensen, die anderen zouden tegenhouden en onrechtvaardigheden zouden uitvoeren. En het is juist dankzij deze gebeden dat ondanks hun oppositie sommigen van hen Ahmadiyyat aanvaarden en dat zelfs nu nog blijven doen. Dus, ondanks de verklaring van deze Molvi, zullen wij niets negatiefs zeggen of soortgelijke taal gebruiken als zij. In plaats daarvan zullen wij voor hen blijven bidden. En, net zoals we ook in het verleden hebben gezien, dat juist uit deze mensen vervolgens vurige toegewijden zijn geworden, en dit zal inshallah blijven gebeuren. Ondanks dat wij naar hun harde uitspraken luisteren, blijven wij bidden voor de moslims in het algemeen. Wij zijn gekweld door hun lijden en dit is inderdaad te wijten aan de leringen van de beloofde Messias, vrede zij met hem. En dit was ook de instructie die Allah de Almachtige hem gaf, dat de wreedheden die zij begaan te wijten zijn aan hun misverstand en te wijten zijn aan hun liefde voor de heilige profeet, vrede zij met hem, die zij beweren te hebben. Of zij dit nu daadwerkelijk tonen of niet, maar desalniettemin, dit is wat hun bewering is. Daarom moeten wij niet tegen hen bidden. In verband hiermee heeft Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu een incident overgeleverd. Hij verklaart: ik was toen nog maar een kind en de beloofde Messias, vrede zij met hem, keerde terug van Lahore, nadat hij ergens was uitgenodigd. Terwijl hij over het marktplein liep, stonden er mensen op de daken die hem verbaal beledigden en zeiden: Mirza is gevlucht, Mirza is gevlucht. Hazrat Muslim Maud verklaart: ik begreep niet wat ze zeiden. Ik dacht dat er misschien wat onrust was op een bijeenkomst en dat daarom de beloofde Messias, vrede zij met hem, vandaar terugkeerde. In ieder geval op dat moment zag ik een oude man, wiens hand was gesneden en die er wat kurkuma mengsel op had gesmeerd, en het leek alsof de wond erg vers was. Toch tikte hij met zijn gezonde hand op zijn gewonde hand en zei in het Punjabi: Mirza is gevlucht, Mirza is gevlucht. Vanwege mijn jonge leeftijd vroeg ik me verbaasd af waarom deze man zei dat Mirza is gevlucht. Wat was er precies gebeurd? Ik kon het gewoon niet begrijpen. Dit was echter simpelweg te wijten aan hun tegenstand, of misschien hadden de Molvis de mensen opgehitst en dus zeiden ze wat er in hun hart opkwam, ongeacht of ze iets wisten of niet. Maar het enige wat ze wilden doen was gewoon iets zeggen, en dat deden ze dan ook. Op dezelfde manier vertelt Hazrat Muslim Maud over een ander incident. Bij een gelegenheid was de beloofde Messias, vrede zij met hem, aan het wandelen in de stad Lahore en iemand viel hem van achteren aan en de beloofde Messias, vrede zij met hem, viel. Volgens andere overleveringen wordt vermeld dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, niet daadwerkelijk op de grond viel, maar dat deze persoon tegen hem botste. Op dezelfde manier zagen we mensen stenen gooien. Kortom, in die dagen was de oppositie op zijn hoogtepunt en natuurlijk werden bepaalde leden van de Jamaat op sommige momenten boos, waarom deze mensen dit zonder enige reden zouden doen. In die tijd ontving de beloofde Messias, vrede zij met hem, een openbaring. Hoewel deze openbaring nog in geen enkele overlevering is teruggevonden, heeft Hazrat Muslim Maud echter verklaard dat dit een openbaring was. Maar
Desalniettemin wordt het vermeld in de vorm van een couplet van de beloofde Messias, vrede zij met hem. Met andere woorden, o onze gezant, aangezien het een openbaring is, daarom is Allah de Almachtige degene die dit zegt. Zelfs als de moslims jou mishandelen, moet je nog steeds rekening met hen houden. Want waarom mishandelen zij jou tenslotte en proberen zij jou aan te vallen? Zij vallen je aan en schelden je uit omwille van de heilige profeet, vrede zij met hem. Het is dus belangrijk dat je nog steeds rekening met hen houdt. De reden waarom zij op zo'n gewelddadige manier handelden, was vanwege hun liefde voor de heilige profeet, vrede zij met hem, die de geliefde is van Allah de Almachtige. Daarom, of het nu was vanwege dit misverstand van hen, of om enige andere reden, hij moet rekening met hen houden en niet tegen hen bidden. Daarom moeten wij ons afvragen wat de reden is achter degene die zich tegen ons verzetten. Zij schelden ons uit en zeggen dat onze thee nog erger is dan alcohol en dat het drinken van alcohol als geoorloofd zou worden beschouwd, in tegenstelling tot het drinken van de thee van een Ahmadi. Na dit vermeld te hebben, zegt Hazrat Muslim Maud: als zulke mensen zich zouden realiseren dat de vlam van de liefde voor de heilige profeet, vrede zij met hem, die in mijn hart is, niet eens aanwezig is in miljoenen van hun mensen, zouden zij onmiddellijk aan de voeten van de Ahmadis vallen. Deze mensen verzetten zich tegen ons omdat zij denken dat wij ons verzetten tegen de heilige profeet, vrede zij met hem, en deze oppositie is te wijten aan de misverstanden van hun kant. Na dit vermeld te hebben, verklaarde Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu verder: als mensen zich tegen ons verzetten en onrechtmatige dingen zeggen tegen mij, de stichter van de Ahmadiyya gemeenschap, of tegen jou, dan moeten de leden van de Jamaat echter weten dat dit jouw medebroeders zijn en dat zij verwikkeld zijn in een misverstand. Daarom, in plaats van boos te zijn, moet je voor hen bidden en proberen om degenen die zich tegen je verzetten te informeren over de ware realiteit. Zodra je hen informeert over de ware realiteit, dan zullen zij te weten komen dat wij niet de vijanden van de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn, maar dat wij ware geliefden zijn. En juist die mensen die erop uit zijn om ons te doden, zullen bereid zijn om hun leven op te offeren voor ons. Daarom moeten wij bidden voor onze tegenstanders. Zoals ik al eerder zei, is dit wat de beloofde Messias, vrede zij met hem, ons heeft geleerd, dat we voor hen moeten bidden. En het is uit deze mensen dat zulke vurige toegewijden naar voren zullen komen en zullen accepteren. Terwijl hij een incident overlevert van Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib, zegt Hazrat Muslim Maud: Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib vertelde: ik woonde op de bovenste verdieping van een huis en de beloofde Messias, vrede zij met hem, woonde op de onderste verdieping. Op een nacht hoorde ik gehuil van beneden, alsof een vrouw de pijn van de bevalling ervoer. Ik was geïntrigeerd en probeerde goed te luisteren om het geluid te kunnen horen. Ik realiseerde me dat de beloofde Messias, vrede zij met hem, aan het bidden was en zei: O Allah, de plaag is wijd verspreid en mensen sterven als gevolg ervan. O Allah, als al deze mensen zouden sterven, wie zal er dan overblijven om in u te geloven? Vervolgens, met verwijzing naar hetzelfde incident, maar vermeld in een andere verwijzing, staat dat het geluid afkomstig was van het huis dat aangrenzend was. Maar desalniettemin is het incident hetzelfde en staat er: de beloofde Messias, vrede zij met hem, was aan het bidden dat als deze mensen zouden sterven, wie dan God zal accepteren. Nu,
Men moet hierover nadenken, want de pest was een teken dat voorspeld was door de heilige profeet, vrede zij met hem. En de pest was ook voorspeld door de beloofde Messias als een teken. Echter, toen de plaag opkwam, smeekte juist de persoon voor wie het kwam als een teken van zijn waarachtigheid, met uiterste vurigheid voor God Almachtig en bad: O Allah, als deze mensen als gevolg daarvan sterven, wie zal dan in u geloven? Een gelovige zou dus niet tegen de bevolking moeten bidden, omdat het eigenlijke doel van een gelovige is om de mensheid te helpen redden. Als men tegen hen zou bidden, hoe kan hij hen dan redden als het gebed verhoord wordt en zij allen als gevolg daarvan omkomen? Ahmadiyyat is juist opgericht om de islam te beschermen. Ahmadiyyat is opgericht om de moslims te beschermen en hun waardigheid te herstellen. Hoe kunnen we daarom bidden tegen degene voor wie we de opdracht hebben gekregen om hen te helpen, zulke verheven rangen te bereiken? Hazrat Muslim Maud verklaart: God de Almachtige is veel eerbaarder dan jullie allemaal. God de Almachtige richtte zich tot de beloofde Messias, vrede zij met hem, in een openbaring en zei: Hierin richt God de Almachtige zich tot het hart van de beloofde Messias, vrede zij met hem, en doet hem deze woorden belijden. Hazrat Muslim Maud hield deze toespraak misschien in Bera. Hij noemde ditzelfde couplet ook in een ander geval. Het eerste incident was anders dan dit en vond plaats in Lahore, terwijl dit incident plaatsvond in Bera. Hazrat Muslim Maud verklaart: in deze richt God de Almachtige zich tot het hart van de beloofde Messias, vrede zij met hem, en laat hem belijden: O mijn hart, kijk uit voor de gevoelens en sentimenten van de mensen, opdat hun harten niet vervreemd raken. Het mag niet zo zijn dat je gefrustreerd raakt en hen vloekt. Want zij houden van jouw boodschapper, vrede zij met hem, en het is vanwege deze liefde voor de heilige profeet, vrede zij met hem, dat zij jou beledigen. Dit is de ware essentie van de zaak. We weten dat één groep van onze tegenstanders ons onrechtvaardig tegenwerkt. Maar één groep werkt ons tegen, omdat zij in hun val zijn gelopen. De meeste mensen in Pakistan of in andere landen over de hele wereld zijn het slachtoffer geworden van hun list. En daarom verzetten zij zich tegen ons. Als zodanig is hun tegenstand te wijten aan de liefde van onze meester, de heilige profeet, vrede zij met hem. Wanneer ze begrijpen dat wij van de heilige profeet, vrede zij met hem, houden, dan zullen ze beseffen dat wij streven naar de eer van de heilige profeet, vrede zij met hem, en dat ze ons zouden moeten helpen. Wij zullen deze dag zeker meemaken, inshallah. Hoe lang zal deze misvatting uiteindelijk nog duren? Hazrat Muslim Maud verklaart: een westerse auteur heeft geschreven: je kan de hele wereld voor een paar dagen misleiden, of je kan een paar mensen voor altijd misleiden. Dit is inderdaad juist. Maar je kan nooit de hele wereld voor altijd misleiden. Dit wil zeggen, het is mogelijk om alle mensen voor een paar dagen te misleiden, of 10 mensen voor altijd te misleiden. Maar het kan niet het geval zijn dat iemand de hele wereld voor altijd misleidt. En dit is inderdaad waar, want de waarheid komt uiteindelijk aan het licht. En we zien dat de mensen die door anderen zijn misleid, uiteindelijk juist zij zijn die Ahmadiyyat aanvaarden. Vanwaar nemen de aantallen van de Ahmadiyya Jamaat toe? Het neemt toe met juist die mensen die ooit tot de tegenstanders behoorden. Dus op een dag zal deze oppositie eindigen.
Inshallah. En dezezelfde mensen zullen trouw zweren aan de beloofde Messias, vrede zij met hem. Veel mensen hebben mij geschreven en schrijven ook deze dagen dat nadat ze zich tegen Ahmadiyyat hadden verzet, hun werd verteld om de literatuur te lezen en te bidden. Toen zij baden en de literatuur lazen, werd de waarheid voor hen duidelijk en zij wensen nu trouw te zweren en zij sluiten zich uiteindelijk aan bij de Jamaat. Deze praktijk bestaat al sinds vroeger. Hazrat Muslim Maud heeft dit vermeld. Evenals de andere Khulfa, dat veel mensen brieven zouden schrijven waarin ze dit vermelden en zij doen dit ook vandaag de dag. Dus, wanneer de Molvi's vonnissen tegen ons uitvaardigen, verspreidt de boodschap van Ahmadiyyat zich als gevolg daarvan en in het bijzonder naar die groepen van de samenleving tot wie het moeilijk voor ons was om te prediken. Zij doen dus ons werk en het zal ons ten goede komen. We bidden ook voor hen, dat als er iemand onder hen is, die ook maar een greintje fatsoen in zich heeft, mogen Allah hen dan in staat stellen om de reden te zien en de waarheid te begrijpen. Maar we moeten vooral bidden voor het grote publiek en de moslim-umma in het algemeen, dat mogen Allah de Almachtige hen behoeden voor hun listen. Desalniettemin, wanneer deze mensen zich tegen ons verzetten, is dat gunstig voor ons. Door dit bereikt de boodschap van Ahmadiyyat die plaatsen die het voorheen nooit bereikte. Of wij hadden niet de middelen om de boodschap daar te verspreiden. Vervolgens nemen sommige mensen uit hun midden contact op met de Jamaat. Daarom is het onze verantwoordelijkheid om te bidden en geduldig te blijven. En dit is de beste manier die ons succes zal schenken, inshallah. Het is onze taak om ervoor te zorgen dat onze gedachten en gevoelens vrij zijn van elke kwaadaardigheid jegens onze medemoslims. Blijf voor hen bidden. Mogen Allah de Almachtige hun ogen snel openen en mogen zij de imam van het tijdperk erkennen en aanvaarden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.